Tegearre met 2 oren vertochten wordt de 26-jarige Amsterdammer ervan beschuldigd dat hij in oktober 2006 Marinus Ooms om het leven gebracht had. Zijn medevertochten wie zijn man als de haatvertochte en de man die het Ooms met een mes stutsen had. Zijn advocaat zei Joert bij het hege beroep dat die verklaring net doogt. Die zijn leugenachtig. We hebben het hele dossier geanalyseerd en die hebben hun verklaringen kennelijk op elkaar aangepast. Er is ook geen enkel technisch spoor dat bewijst dat de cliënt in het huis van de heer Ooms is geweest. Tjin de haatvertochte wat 18 jaar cel en TBS eerste. Hij had van het begin al zijn dat hij net in Halderwiek weer op de dag van de moord. Werd hij dan wol weer, kan hij net sissen. Het is natuurlijk simpel, op de dag van de moord, waar was u? Maar dat geeft een indicatie. Hè? Als het een zomaar een willekeurige donderdag of vrijdag is geweest om 7 uur 's avonds, ja, dan doet u heel vaak hetzelfde. En dan geeft u een antwoord van, wellicht was ik tv aan het kijken, maar ik weet het echt niet, meneer. Dus die logica die gaat echt niet op. Hoe dan ook, de nijbesteden van Marinus Ooms horen alle 3 vertochten verantwoordelijk voor het drama. Joert leest de broer van het slachtoffer een verklaring voor. Marinus heeft geen schijn van kans gehad. Niemand van jullie heeft een vinger uitgestoken om de situatie te redden. Bij jullie keert het leven een keer terug. Wij hebben levenslang. Het gerechtshof in Ljouwert docht op 20 maart uitspraak.